Ja jongens, na 3 jaar sabbatical voor mij van Crash ben ik weer terug. Ik sta nu op het ooie vertrouwde, altijd gezellige Bospop. Het weer werkt niet zo goed met vandaag. Het regent een beetje, maar ik ga er gewoon vanuit dat het dadelijk weer hartstikke fijn weer wordt. Hey, achter mij, als jullie kunnen zien, Nova Star op dit moment op het hoofdpodium. Helaas mogen we die niet filmen, alleen van een afstand. Maar er zijn nog genoeg andere bands en gezellige mensen waar we vandaag even nog gaan kijken en met gaan kletsen. Dus het wordt vast weer heel gezellig. Waar komt ze nou voor, naar deze Bospop? Nou, ik ga dit jaar eigenlijk niet echt een band dat ik zag van daar wil ik per se verder. Maar toen ik eigenlijk alle stukjes heb geluisterd op de site van Bospop, dan had ik wel zoiets van ja, dan, dit jaar moeten we er gewoon weer her. Want het is gewoon, sowieso de sfeer is altijd helemaal geweldig. Maar de muziek steert ik ook, als je hier zit, steert het toch meer aan dan als je het gewoon op toes op een cd hoort ofzo. Ja, Bospop is echt wel een festival voor onze generatie, zou ik maar zeggen. Ja, maar er zijn natuurlijk heel veel jongeren. Ook wel, maar wij ouderen voelen ons hier niet out of place. We hebben net nieuw gekocht. Maar dat zit toch niet lekker? Ja, zeker. Wel? Maar in Friesland lopen allemaal op zulke dingen. Daar geloof ik helemaal niks van. Ja, dat is zo. Dat is geweldig. Hebben jullie al blaren? Moet je het proberen? Ja, ik wil wel proberen, ja. Hey jongens, fijne dag nog, hè? Wat brengt jullie hier op Bospop? De muziek. De muziek, waar kom je voor? Ik ben gisteren voor Guus Meeuwis en voor Onijs natuurlijk. En vandaag ja, gewoon de gezelligheid. En nog een paar voor onderweg. Festivals die ik heb bezocht, is dit de beste. Wie komt dat? Omdat het mijn eerste is. Pietje, wat heb je me zojuist verteld? Nou, dat ik op school mijn directie heb beloofd dat ik na Bospop mijn haren zou laten knippen. En wie mag dat doen? Jij. En als ik nu een schaar ga halen? Dan mag jij dat nu afknippen. Ik ga even op zoek naar een schaar. Ik heb een schaar gevonden. Ja? Ja. Prima. Ja, dat gaat niet. Hoe heb ik het kunnen laten doen? Omdat je een vrouw bent? Oh, Gerda, dit heeft niks met jou te maken. Ik hou ontiegelijk veel van je, maar ze hebben me helemaal gek gemaakt. Ik heb het gevonden. Ik ga kapstelwerk. Ik gooi mijn hele carrière om. Dit was toch echt heel erg leuk om te doen. Wat vond je ervan? Hele rare ervaring. Ik ben mijn haren kwijt. Ik kan me dat gewoon niet... Je hebt er nog genoeg. Ja, en ze groeien weer aan. Je lijkt 10 jaar jonger. Wil je met me trouwen? Nou, we zitten hier even backstage. Hè. Dit is Paul van de organisatie. En ja, dit jaar de 29e Bospop alweer. Volgend jaar alweer de 30e Bospop. Gaat er dan nog iets speciaals gebeuren? Heb je er al plannen voor? Ja, er gaan altijd al de wildste geruchten en allerlei namen zoomen rond. En we hopen dat het verlanglijstje op de 30e verjaardag dat extra kracht heeft en dat wordt ingewilligd.